The Ring of Fire. Geweldig. Zo shit. Dan moet ik een dikke skommer doen. Hours meat. I fell for you like a child. Oh, but the fire is wild. And I fell into a burning ring of fire. I went down, down, down. And the flames went higher. And it burns, burns, burns. Ring of fire. Zaterdag te morgen. Dat was een eindje. Zo waren wij de plassen hier. Ja. Die dingen gebeuren ook, ja. Ik zal even de einden even verschinnen. Want elke week moeten ze even verschinnen worden. Want je wil dat ingaan weer de bende met die beesten. Dus maar alle week moeten ze even opnieuw even skin plakken. Ja, vooral voor de nacht. Dus ze zitten nooit vol langer, zitten ze nou nachts in het hok. Dus ja, dan moeten ze wel een beetje goed bij zitten vanzelfs. Hè? Laatst stuurde hij me een reactie, die zei van, nou ja, die films die kan ik wel een kwartier worden. Nou ja, ik denk dat ik hem eens een keer beziek hier. Begin ervoor, nee. Misschien is het wel interessant, misschien is het ook wel heel boeiend. Maar heel benieuwd wat je me van vinden. Lang filmpje of kwart filmpje? Let het even achter in de reacties. Vind je wel leuk dat skin maken met jullie? Ja? Ja, hè? Wel leuk, hè? Kan je wel lekker eikens inlezen, hè? Lekker in schieten. Is het leuk toch? Hadden we een skin hak, hè? Nee? Oh. Zo eerst zien we de eind gewoon hier op een vlier. En dat is beton, dat is gewoon stwatten. Maar als het ook krijgt, dat die ene strand leidt dan eigenlijk gewoon op die betonvlier en het loopt er helemaal in. Dus op een gegeven moment hebben we zaken van het skiermaatje is gewoon volle bed. Dan hebben we zijn weer een keertje een bak. Dus dan kan je een bak kochten, dat is normaal voor vloeistoffen. Dan kan je dan spul inzetten zodat de vloeistoffen net lekker opgroeien. En ja, dit is wat een bak van een meter bij 80 centimeter of zo. Dan kan die eigenlijk prima in nachts. Maar goed, dat ligt je dadelijk nog even zien hoe ze er weer in gaan. In het skinnenhok, haha. Jakkers. De kraan ook elke keer en ik pak deze even. Fire, bedankt kwam hem dat hij er even deel in had, want dit is heel handig bij het skinmaatje. Zo. Deze bak heb ik besteld bij Manutan. Hier reclame trouwens. Ik dacht eerst dat Manutan hier nog worden overlijdensverzekering weer, maar het schijnt dus iets te wezen. Deze zou ik zo goed kennen. We gaan een tuinslang van Gardena. Dat is net sponsoren. Maar ik denk noem het maar even zo. Meestal graag weer wat voor materiaal als het werkt. Een beetje veeg hier, want dan leidt de wereld strieven, toch? Er was nog een van die overheerlijke eindaaien. Haal het dan in een reactie onder in de comments en dan kan we verder even wat regelen. Het wetterbakje van nachts maakt je kort naar mijn skin. We
met de week heen uit de smaak. Nou, het is eigenlijk een dode bakje, maar ik heb voor eindelijk prima, hè? Domme. Domme. Dat is niet net de bedoeling. Dat gebeurt ons nooit. Ik ver zo'n bakje voorin. Zo. Vind je jongen? En wat zeiden we dan? Oh. Daarmee is geklaard. Dan gaan we maar in naar binnen, nou, de praat wordt makkelijk genoeg. Hoe ben je? Hoe ben je? Duimpje omhoog. Even toemen. Doe toemen maar omheen. Doe omheen. Nou, ik ga de eindje maken. Blieb mij. Was het een stekker? Hè? Wat? Was het een stekker? Ja, is een stekker voor mij? Nee. Dan ook dus. Geweldig.